We staan voor de week al met twee gezichten. Het eerste gezicht is dat van sneeuw, maar simmerwarmte en simmerwaar. En het tweede gezicht is dat van sneeuw, maar rein. Maar laat ik beginnen bij jullie en vannacht meer opklarings. En de temperaturen ze binnen heeg zijn 9 of 10 graden. En de wind uit zuidelijke richting waai, ja, en die zal matig en vrij krachtig wezen. En dan morgen. Misschien, het wordt een simmerdag, simmerwarmte. We komen uit om bij de 19 of 20 graden op de eiland, 21 of 23 graden op het verste loon. En dan hebben we het over simmerwarmte en de zonne is er flink bij. Maar letter in de midden komt er toch wel wat meer bewolking. De zuidelijke wind matig en vrij krachtig, betekent krachtig in het watergebied. En letter in de midden of in de juntie draaiend naar het westen. En dat betekent dat het dan ik wat aankwallt. En dat betekent voor de mensen die de barbecue aan moeten zetten willen, om letter in de midden wijzen, in de juntijd wordt het al wat kouder. En dan zetten we terug naar sneeuw. Dat wordt toch een dag mee. Op de meeste plekken nog wel even zinnen, maar ik een buiig waartype, een waartype marijn en een buiig karakter. De kans op tonger is net hier en dal uitsluiten en de temperaturen, ja, ze komen bij wat leger uit. Ze tussen de 12 en de 15 graden heen. En de wind uit het westen en het zuidwesten waait zwak of matig. We zorgen vooruit naar een mandje met droog waar, een t-shirt, misschien maar een buiken, maar wijze weer droog waar. En we zorgen toch dat de temperaturen de eerste dagen wat om er bij de 12 of 13 graden heen liggen, maar op wijze weer om er bij de 15 of 16 graden uitkomen. En ze blijft het groeien en ze blijft het gewoon maaitijd. We maken het maar weer even in het waarsje.